Vijf dagen. Gadver, je gaat hier toch niet op de grond zitten? Iedereen vindt Tisha alleen maar tof. Ik vind haar sneu. Waarom zeg je niet gewoon tegen ze dat ze haar kop moeten houden? Die meiden die maken altijd opmerkingen over mijn kleren. Ik kan wel toch gewoon naar de schoolleiding gaan? Natuurlijk baal ik dat ik de kleding van mijn zus krijg. Als je een broer had, dan zag je er pas raar uit. Als Lilo zich niet aan de rest kan aanpassen, dan moet de rest zich maar aan haar aanpassen. Is dit? Ik wil een statement maken. Dan moeten we eigenlijk gewoon maar geen merkjes meer dragen. Het is toch belachelijk dat je gepest wordt omdat je niet de juiste merkkleding draagt? Als je een reep van een merk koopt, zijn ze soms wel wat lekkerder dan een huismerk. Ik wil graag Tisha laten zien hoe stom ze bezig is. Ja, laat het maar gewoon met rust. Niemand gaat dit doen. Je had toch beloofd om je kleren binnenste buiten te doen? Waarom hebben jullie je kleding zo dom? Omdat wij niks om merken geven. We zijn gewoon hartstikke jaloers. Dit heeft niks te maken met Lilo, maar met jou. Het irritante is dat heel veel meiden tegen Tisha opkijken. Wat is dit nou? Geen gekkigheid, duidelijk? Maar morgen hebben jullie gewoon weer normale kleding aan, ja? Zolang hij ons niet verplicht om in uniform te lopen, heeft hij er niks over te zeggen. Succes! Het gaat er gewoon nu om meer mensen over te halen dan Tisha. Ze hebben het allemaal? Iedereen, ja. Oké, dat is wel matig. Dat is wel heel erg jammer. Ik was toch heel duidelijk geweest gisteren? Ik wil gewoon dat jullie er fatsoenlijk uitzien hier op school. We willen gewoon gelijkheid. Volgens mij moeten we dit gewoon even laten gaan. Als je gaat lopen. Ik had vroeger ook van die verwaande meiden in de klas. Dit is geen gelijkheid, dit is lelijkheid. Nu wordt er in ieder geval niet meer gepest. Maar in plaats daarvan wordt Tisha nu gepest. Maar ik vind dat niemand gepest zou moeten worden, ook geen stom iemand. Ik vond het echt heel stom dat je zo gemeen tegen me deed. Maar het was ook weer niet onze bedoeling dat jij nu gepest zou worden. Dit zeggen jullie alleen maar omdat jullie toch van de haast gewoon die kleding weer normaal moesten doen. Ik bedoel het niet gemeen, maar meer als schijntje. Nou, wat grappig. Mooie kleren is wat mij maakt. Het is gewoon allemaal zo duur. We hoeven heus niet allemaal in uniform te lopen om aardig tegen elkaar te doen. Uiteindelijk liep iedereen met hun kleren binnenste buiten. Alleen het enige probleem was dat ik er toen wel klaar mee was. Ik zei hallo, hallo.